de Holocaust hebben. Ik heb nog een leuk lied over treintjes. Zal ik dat even zingen? Laatste lied wat ik geschreven heb, een maand geleden. Ik heb een tijdje niks kunnen schrijven. Overlijden in de familie. Album afmaken. Nieuwe baan. En alles tegelijkertijd. En allemaal ongepland. Behalve die nieuwe baan, dat had ik niet moeten doen. Goed, bijna over de kop gegaan. Een tijdje niets gedaan. Nou ja, niets gedaan, heel veel gedaan. Maar geen nieuwe liedjes geschreven. En toen kwam ik opeens op het idee om iets over treinen te maken. En dan een bijzonder treintje waar we met z'n allen in zitten. Ik heb er nog geen titel voor, je mag meedenken. Attentie, beste reizigers, dit is het eindstation. Overstappen gaat niet en er is ook geen perron. Als alles volgens plan loopt, is de aankomst 12:05. Welkom in Tantropocee, geniet van uw verblijf. De machinist is pleiten en de trein overbelast. We rammen straks het startblok, nou dan weet u dat alvast. U mag best helpen remmen, steek uw arm maar uit het raam. Als iedereen een handje helpt, dan komen we misschien nog stil te staan. Gedeng, tjoek tjoek auw, wiedeng tjoek tjoek auw. U mag best helpen remmen, steek uw arm maar uit het raam. Als iedereen een handje helpt, dan komen we heel misschien nog net op tijd stil te staan. Dankjewel. Mag ik Thomas naar voren vragen? Ja. Thomas Jaspers. Hij drukt vaak met mij mee. Ja, geef hem een applaus. Natuurlijk. Vanavond speelt hij niet op een volledig drumstel. Sommige drummers weigeren om op een cajón te spelen. Maar Thomas is relaxed. Soms. Thomas offert zichzelf voor mij op. Wat gaan we doen? We doen gewoon eentje op banana, oké? Oké, change of pace. Ja? Nou, eens even kijken, dit is wat anders. This is the age of banana. Say hail to the sky, banana. This is the victory of propaganda. Stand present and receive your manna. This is the age of banana. Say hail to the sky, banana. This is the victory of propaganda. Stand present and receive your manna. Truth under fire, books on the fire. Hail to the liar, power to the fire.
hail to the sky banana. This is the victory of propaganda. Stand present and receive your manna. This is the age of banana. Say hail to the sky banana. This is the victory of propaganda. Stand present and receive your manna. Your religion is a banana. Your politics is a banana. Your economics is a banana. That's why I sing and play the piano. God is near. God is dear. God is fear. Your God is here. And now you delegate your core-responsibility. You used to say the truth deserves a second chance, and now you monetize on misrepresented evidence. You used to praise the wonders of technology, and now you crap on vaccines and the 5G. You used to follow people with a PhD, and now you hit that part of a conspiracy. You used to be clever, now the species in your head. You used to be fussy, now you eat with you on bed. You used to be irrational, now everything's a threat. You used to be funny, now comedy is dead. We gaan gewoon meteen door met rappen, is leuk. Ja? We moeten daarmee eindigen. Moeten we daarmee eindigen? Line of Blue Dog. Eindigen we negatief of positief? Dat is het hele ding hier. Ja. Met water uit de kraan eindigen? Ja. Ja, doen we nu eerst een opbeurend nummer. Dan kunnen we daarna de boel nog afbreken. Land of Blue Dog. Als je het niet meer weet, kom dan naar het land van Blue Dog. Nee. Nog niet. Nog niet het Land of Blue Dog. Want ik moet jullie eerst iets vertellen over de kleine dingen in het leven. Ik las vrijdag, moet je eerst little things. Ik las vrijdag een artikel in de krant, zoals er nu zoveel van dat soort artikelen zijn, over een jonge journalist in Gaza. En net zoals zoveel mensen in Noord-Gaza moest hij evacueren. Hij deed dit met zijn familie, zijn 2 katten en een vis. Dat viel even op. Een vis. Er werd verder niet gezegd wat voor een vis het was, dat mag u zelf invullen. En die vis, ja, normaal zou je zeggen, nou ja, we spoel dat beest door de play. Maar dat kon niet, want ze hadden al heel wat met die vis meegemaakt. Die vis had zogezegd al heel wat intifada's overleefd. Dus ja, zo'n beest laat je niet gewoon achter. En trouwens, zelfs al zuinig door de play willen spoelen, dat kan niet, want ze hebben geen stromend water. Dus die vis moest mee. Maar hoe doe je dat? Want je kunt moeilijk met zo'n vissenkom over straat gaan lopen. Dat is vragen een probleem, dat gaat niet goed. Dus ze hebben een plastic container gepakt en daar hebben ze gaatjes in geprikt. En toen hebben ze die vis meegenomen naar het zuiden. En dat was wat we wisten tot vrijdag. En gisteren werd ik op de hoogte gebracht van het vervolg op het verhaal van deze journalist. Helaas heeft de vis het niet gered. En dat deed me wat. En dat is toch gek. Dat je dan een conflict hebt, er gaan duizenden onschuldige mensen dood. En dan maak ik me zorgen om een vis. Dat is gek. En niet alleen dat. Ik heb 2 dagen geleden nog vis gegeten. Rode poon. Foei. Het volgende lied heet The Little Things. I read your message on the web today about how you plan to make it right. I felt inspired in a special way. You're gonna lead us all to life.
It's such a pity they all gave in to superstition. Why won't they listen, change their way? Just know that I'll be there to sign your petition. Together we can save the day. But I don't believe that hope will set you free. And you know it isn't true. Your love ain't stronger than reality. They won't change for you. All your olive oils and Epsom salts won't ease your troubled mind. Why search for remedies against the cold when I could love you from behind? I understand you need to keep the faith. Who wants to live in fear? But I could hold your hand on lonesome days and say the things you need to hear. I don't believe that hope will set you free. And you know it isn't true. Your love ain't stronger than reality. They won't change for you. Admit the lie. I feel that pressure too. There is beauty in the things we try. All the little things we do. I don't believe that hope will set you free. And you know it isn't true. But if the times give you the urge to heal, I'll be there for you. Although you never asked me to